Vanmorgen werd de eerste hulp bij dementie-koffer uitgeleend in BiblioNu. Wethouder Lucien Peters gaf de koffer mee aan Maria aan den Boom van Alzheimer Café Venray. De koffer is in samenwerking ontwikkeld door het Alzheimer Café en de bibliotheek. De bibliotheek doet mee in het initiatief Venray Dementie Vriendelijk. En we hebben gezocht naar mogelijkheden als bibliotheek om daar ook een steentje aan bij te dragen. En informatieverstrekking is iets waar de bibliotheek heel goed in is en wat dicht bij ons ligt. En het initiatief kwam van Alzheimer Café. Die hadden een koffertje als dit al in het land vaker zien circuleren. En die hadden zoiets van, hey, past dat als bibliotheek? En dat past. Het koffertje is ontzettend belangrijk omdat het mensen die in de omgeving zitten van mensen met dementie helpen aan informatie die nodig is om weer verder te kunnen functioneren. Als je die informatie hebt als persoon in de omgeving van iemand die dementie heeft, direct of indirect, help je dat mee, kan je dat meehelpen om verder te komen, om toch verder te gaan, ondanks die beperking. Dus vandaar dat het zo belangrijk is. Vooral voor de mensen die daarmee te maken hebben in de omgeving is het van belang om te weten met welke ziekte ze te maken hebben. Dus informatie en weten waar het over gaat, om daar goed mee om te kunnen gaan, is erg van belang. Je hebt niet gisteren geen dementie en vandaag wel. Alleen een diagnose laat vandaag weten dat het dus echt is. De diagnose kan leiden tot flinke emoties. Dichteres Joselien Versteeg vertaalde dit in een gedicht dat ze tijdens de presentatie voordroeg. Belevenissen en gemoedsbewegingen, welke beginnen bij de geboorte en eindigen bij de dood. In de koffer is allerlei informatie te vinden over dementie en de meest voorkomende vorm hiervan, Alzheimer. De informatie is niet alleen voor de naaste omgeving bedoeld. Eigenlijk ook voor mensen met dementie zelf, want in de beginfase dan is er best nog heel veel mogelijk voor mensen met dementie. Maar ook vooral voor de omgeving en de mantelzorgers zoals we het noemen. Want dat zijn de mensen die in de toekomst de mensen met de ziekte moeten begeleiden en opvangen. En de koffer is ook voor familieleden, hè? Om bijvoorbeeld ouders aan kinderen te laten uitleggen wat er nou eigenlijk met opa of oma aan de hand is. Hè? Dus er zitten ook boeken in die geschikt zijn, geschreven zijn voor kinderen. Voor de gemeente is er ook een rol weggelegd om Venray dementievriendelijk te maken. Ervoor te zorgen dat mensen met dementie, mensen die in de omgeving zitten van mensen met dementie, zich welkom voelen in Venray en ook mee kunnen, ook bij bedrijven, bij instellingen, bij de supermarkten, dat ook daar dat duidelijk wordt. En dat willen we ook uitstralen als gemeente. En ik denk door daar nu al op te anticiperen, ervoor te zorgen dat er meer begrip, bewustwording voor ontstaat, kun je ervoor zorgen dat je inwoners beter om kunnen gaan met de uitdagingen die ze hebben. Naast de dementiekoffer hoopt BiblioNu in het najaar ook de speciale hoek de Dementheek te kunnen openen. Ook hier is veel informatie te vinden over de ziekte, evenals in het koffertje. Het koffertje kan afhankelijk van het lidmaatschap voor 3 of 6 weken geleend worden.